Welkom dames en heren. Dit is de 25 week van de year 2025. Als we kijken, de justitie is niet in favor van een ram, een Leo en een crave. Een ram, een Leo en een crave is in some sort of a problematic situatie en het heeft mee te maken met geld, oké? Mensen recognize dat een stier, een zakenman, een touw moment voor een stier, een zakenman en zijn zaken. Omdat mensen is nou achtergekomen wat een stier, een zakenman of zijn zaak heeft gedaan. Voor sommige van jullie is jullie tweeling, een waterman en weegschaal. Als je bent een zakenman, there is some sort of a problematic situatie, financial situatie. Sommige van jullie proberen geld vast te houden. Voor sommige van jullie, dat is in een relatie met een ram. Een ram is nou in een serious problemen surrounding zijn zaken. Als we bekijken de energie van Venus in Waterman, a corporation, some sort of an institution, now recognize wat een persoon en hun familie of vrienden krijgen, hoe hun geld onder de tafel verdient. Okay? Dus there is some sort of a informatie dat komt nou boven water over groepen mensen. Deze zijn voor jullie familieleden of vrienden, kennis, coworkers. Some sort of a inzicht van deze persoon is nou boven water hoe deze persoon allemaal verdient onder de tafel. Emotional situatie komt op, de energie van de dove, dat was some sort of a diefstal. A family is now emotionally imbalanced. Deze family, especially it is in, and it have effect op jullie waterman, weegschaal en tweeling. Deze family en deze situatie is now, mensen now recognize that there was some sort of a growth diefstal surrounding geld. Het heeft mee te maken met een crave, een scorpion, een waterman. En this energy van de 5 van bokkel, verdriet. Verdriet is hier, energie van de 5 van bokkel. Verdriet, een scorpion wordt ontslagen. Mensen ook komen achter en krijgen some sort of inzicht. Dus jullie lucht mensen hebben iets mee te maken met de scorpion. Some sort of a fraud, deceptiveness van de scorpion. Voor sommige van jullie, deze scorpion is een familielid. Voor sommige van jullie, jullie zijn connected met de scorpion als een vriend of een zaken of zo. Maar het kan ook iemand dat je bent in een relatie met, of een vriend of een kennis of een familielid. Als we bekijken de ogen is dat authority is now have zichzelf verricht op een waterman en zijn familie. Nou, whoever deze waterman en zijn familie is en whatever deze waterman en zijn familie heeft gedaan, there is some sort of inzicht geplaatst aan de waterman en hun familie, omdat de waterman en hun familie create some sort of a illusion surrounding work, some sort of a work situatie dat mensen is nou achtergekomen, de geheim van waterman en een scorpion. Dus er is some sort of a geheim dat de waterman en een scorpion hadden. Mensen is nou van op het oog, mensen krijgen inzicht, mensen zien en hebben een grote inzicht aan een waterman en een scorpion. Wat hij of zij heeft gedaan, oké. Geen win met some sort of rechtszaak, dat gaat niet gebeuren. Sommige van jullie komen achter met some sort of a rechtszaak dat jullie dachten dat jullie gaat winnen. Het gaat niet lukken. De justitie is onto a ram person. Wiever deze ram person is in heel veel problemen. Deze ram person is zeer depressed, oké. A zakenman is in some sort of a problem. A zakenman has some sort of a conflict, some sort of a communicatie met authoritarian.
En er is some sort of emotie surrounding heel veel geld, oké? Dus deze zakenman en mensen in authority have some sort of a conflict surrounding geld en like waar de geld ging, hoe kom je aan de geld, hoe je hebt deze geld ontvangen, oké? Sommige van jullie overkomen een groep van vrienden. Een zeer touwe moment. There's some sort of conflicts that come thuis. Sommige van jullie dat is in een relatie met de stier. Some sort of ontploftering, conflicten dat komt thuis. Heel veel van jullie zijn in some sort of financial problemen met vrienden en kennissen. Sommige van jullie gebruik vinden en kennis om geld bij te komen in niet een positieve manier. Oké, en mensen is nou van op de hoogte en recognize dat sommige van jullie verbruiken kennis om even aan geld bij te komen, maar niet in een positieve manier. Een man nou have verdriet omdat er is some sort of ontplofte moment met een man en familielid of een man en een kennis in een ander land. Een man en een groep mensen in een ander land of some sort of a conflict. And so it says deze man is on it's some sort of a verbouwing in een ander land. There is some sort of a conflict tussen deze man en een groep of mensen van een ander land. Geen win voor some sort of a rechtszaak, whatever jullie had gedaan en creëer. Geen win voor some sort of a rechtszaak, omdat mensen have inzicht en recognize dat, especially weegschaal en waterman, iets wat jullie weegschaal en waterman deed achter de elbow. It komt now out, okay? So it says sommige van jullie weegschaal en waterman deed dingen onder de tafel, verdient onder de tafel, deed dingen om geld te krijgen onder de tafel. En nou de inzicht van de authority is nou onto jullie, weegschaal en waterman, omdat ze is nou van op de hoogte recognize dat there is some sort of a skommeling hoe jullie komen aan geld, oké? En het is so it says deel wit en deel zwart. Dus niet dat alleen, maar de deel dat is zwart is bij mensen oplichten, kennis oplichten, vrienden oplichten, coworkers oplichten, collega's oplichten. Dus dit is een grote probleem voor een groep mensen dat komt op in deze week. Omdat er is zoiets als een groot oplichte zaak is aan het onderzoek. En mensen nou beginnen te zetten puntje bij puntje wie is wie en hoe deze situatie is bestand. Hoe mensen creëren deze disillusion. Dus heel veel van jullie mannen is onder some sort of inzicht van authority, oké? En mensen beginnen nou om te recognize. Een ram is connected met een grote diefstalzaak. Dus sommige van jullie kennen deze ram, is van op de hoogte over deze ram, hebben inzicht over deze ram en wat die ram heeft gedaan. Dus ik zie dat sommige van jullie moet some sort of a beslissing gaan maken. Mensen nou recognize dat je een crave of een grote diefstal. Sommige van jullie had gecollaboreerd met een crave om some sort of a grote diefstal te creëren. En een crave en sommige van jullie wordt gepakt omdat mensen hebben informatie over a connection. Well, sommige van jullie samen met de crave creëren some sort of a chaos surrounding heel veel geld. Er is een grote diefstal dat wordt onderzocht. Een weegschaal is daar een plaats daarin. Niet alleen een weegschaal, maar waterman. Is zoiets als weegschaal en waterman in deze week wordt onderzocht door some sort of a geldoperatie.
En deze geldoperatie, dat is gebeurd. Het is iets wat have meerdere mensen invloed in deze situatie. Ik hoop dat het helpt. Namaste.